Hey, goedemorgen alle. John Peters hier naar varen met een beetje mijn informatie over Grenzsachen. Vandaag is Dezember, de 16e, klok 10 s'morgens. En ik weet, mensen zijn opgericht. Dat geeft iedereen een WhatsApp. Mensen horen de Spanische radio. En ik wil hem warnen, niet te zijn op WhatsApp horen. Dat is een beetje zo'n game dat ze schon mal spielen deuten, wanneer we wo im Urnen verstanden und bei den Tieren, die hier hat die Schäfer sei ändert, ne? Aber was passiert zusammen bei den 26? Well, die große Veränderung ist, dass Menschen nu te steeds uitvoeren. Die worden een beeld maken en leefmelig fingerprints oder digitales. En wat wordt het doen? Wel, het wordt langer duren. Wat vielleicht een lijn geven beim uitvoeren. Waarom? Weil die steeds valt alle een record haben, weil Menschen nicht bloß in de steeds aankomen, aber weil die verloren. Wegen iedereen wat ooit van visa. En nou, die zijn helemaal langer als man in de steeds was. Oder Green Card Holders wat buiten de steeds wohnen. Die würden vielleicht sogar de Arbeiter sein und sagen, die sind nicht länger als man buiten de steeds was. Dort wordt niet ändern, wegen dort wordt niet een record geben von wer verlaat en wer aankomt. So nu moeten ze beim uitvoeren een beeld laten maken en fingerprints geven, ook beim aankomen. En dan heeft de steeds een record van hoe lang je zijn buiten was. En dat is voor zo'n wat een parameter nemen. Dat is voor green card holders, dat is wat niet. What about citizens? Voor citizens wordt er vrijwillig zijn. Een citizen kan zeggen, nee, ik wil dat niet. Die kan je niet bemannen, maar het kost het vrijwillig dan. En zo, dat wordt een lijn geven. Merk je te oprijden. Ons rood wordt zijn, ook een paspoort meenemen. Ik kan niet zijn dat ze een paspoort bemannen. Paspoort is je niet voor een ander land, niet zo. Aber definieren wat green card holders haben, wird eine feine Idee sein, ein Passport mit haben, von wie ich dies werden, aber das nicht daran bemusst ist. Und so, wenn ich irgendwas gemisst habe, können länger dir, sie wollen Dollar abhosten mit den Green Cards, das ist besonders für Green Card Holders. Die wollen je nicht vornehmen, bitte je haben was Grovet begonnen, oder sind zu lang bieten gewesen. Een green card holder soll je nicht länger als Monat bieten am Land sein, nicht so. Aber wir haben eine ganze Dietsche green card holders, die nicht mal in den Städten wohnen. So, ich würde mir Freude machen, da können wir strenger geben, wegen sie wollen nicht erwarten, wie lange die bieten gewesen sind. Und dort wird je dann für Leute neu sein wollen, zum Beispiel ein green card holder will Citizen machen. Und dann würde auch geben, so und so viel Reis, so viel muss sein Grieche fahren, so viel muss neu kommen. Well, die Städte können dann sein. En zo, wanneer je uitvaart als green card holders, ik wil immer den Trip durchschrijven. 3 dingen. Wanneer dag je verleiden, wanneer dag je terugkomt en wanneer land. Een beetje een verandering. Ik glaube, die waren bald alle relaxen over dit. Maar dat zal nu Dezember in 26 afhangen. Dat het daar een record geeft van wie uitvaart en wie waar het erin komt. Besonders voor green card holders. Maar dat is niet een straf. Dat is niet dat we dan vrij zijn. Bloß dat zal niet alle te zijn. We blijven onze mensen. En wanneer green card holder citizen merkt, als die really waardhaftig in de steeds was. Gott te zeggen, en we hebben het plus gedaan. We hebben niet een grote wohl over dit. Wir haben sie nicht gefragt, aber das wird schaffen. Gott te zeggen.